Je kunt het je haast net voorstellen, maar 150 jaar niet al waren er door de adellijke familie Rieklama aan Nijholt gruizame plakjes maken in deze tropische kossen. Daar konden ze stekjes van tropische planten kwijt als een soort van statussymbool. Langs de hoofdstritten was het echt 1 kilometer lang adellijke hoezen. En dit kastcomplex is natuurlijk helemaal bijzonder. Het is een monument, hè? Ja, zeker. Ja. En de collectie is natuurlijk verschrikkelijk uitbreiden in de rin van de Jern. We hebben een bananenpalm, die had nou een bloem. En een hele tros bananen, dat is heel bijzonder. Maar er zijn prachtige gattenplanten en een koffieplant. Zaken uit dit hier binnen nog heel tijd waarom te zien. Zoals deze 100 jaar oude sinaasappelbeem. Of deze zogenaamde lessenerkos. Het had de vorm van een lessenaar. En het centro de rechte moeren en de scheve rutten op het zuiden. Zodat ze het Rijnwetter goed opvangen kunnen. Maar ze groeien terug poortjes naar binnen. En zo vangen ze de warmte van de kas maximaal op. Het is de oudste van Friesland die nog echt broed wordt als kos. De adelen reisden natuurlijk, dus ze namen planten mee. Dat was natuurlijk uitwisselen tussen de families. Dat wie doe. Van Joert Dij staat er nou eerst een jubileum op stapel. En voor de toekomst van de kossen is een angstbeeld ontstaan. Het is al je hout met glas. En ja, dat is aan onderhoud onderhevig en aan slijtage. En vooral die warmte en het vocht, die combinatie is funest voor hout en schilderwerk. Daarom moet er yield op het kleed komen. Om de toekomst van de tropische kossen garanteren te kennen. Want zonder yield Rek het de... De kas leeg. Ja, en de kas moet nooit leeg rijden natuurlijk. Indië, een lege kos.